Boekhandel Van der Velde in Ljouwert neemt de Solske boekhandel door. Waanders in de Broeren zit in de Jeddere Broerenkerke in het centrum van de Hanzestad en wordt een van de mooiste boekhandels van Nederland. Waanders is natuurlijk een begrip in boekenland. Het is een fantastische kerk, fantastische boekhandel, het is een fantastische beleving. En het is eigenlijk ook gewoon een logisch vervolg op de lange samenwerking die wij met de familie Waanders hebben. In Noord-Nederland is Van der Velde vierwij de grootste boekhandel. En het was een nou ook worden in omkrieten van Zwolle. Wij zien gewoon dat de cluster in Noord-Nederland het heel erg goed doet. Zeker door de samenwerking met bibliotheken. En dat willen we eigenlijk in de omgeving van Zwolle ook doen. De uitbreiding is opvallend te nemen. Hielendal in een tijd dat meer boeken via internet besteld worden. Ja, wij worden inderdaad steeds groter, maar dat komt omdat we steeds bij onze eigen waarden blijven. Onze medewerkers zijn het belangrijkste wat we hebben, die geven wij heel veel vrijheid. We hebben ook maar 1 persoon FTE. Wij zijn niet een filiaalbedrijf met 20 man op kantoor, dat doen we niet. De kracht ligt echt in de regio. En aan de achterkant proberen wij met iedereen samen te werken en om zo economisch mogelijk te werken. En dat gaat echt goed.